thuis. Kijk eens naar mij, ik hou weer van muziekjes. Speel alles graag, maar wie doet dat na? En het onlangs, bij de man op de zolder. Ontdekte ik de zonde, cha-cha-cha. Allee, chance, ja. We zijn hier voor het Fit op Leeftijd evenement ter ere van het WK veldrijden. Waarbij we onze bewoners laten genieten van het WK. Mensen komen heel vaak bij ons bij de fysio, vinden het vaak leuk om te bewegen. En dat bieden we ze nou ook aan. In samenwerking met het WK, om dat te laten leven ook bij onze mensen, is dat eigenlijk hartstikke leuk. Het Fietslabyrinth is een softwareprogramma waarbij er ongeveer 700 verschillende routes over heel de wereld gefietst kunnen worden. Het motiveert onze mensen omdat ze daardoor toch wat langer vol kunnen houden. Ze vinden het leuk om naar plekken te gaan waar ze vroeger geweest zijn, dat is het voornaamste. Maar het motiveert ze wel om net even iets langer te fietsen en bezig te blijven. We zitten hier nog bij een paar dames en volgens mij komen die niet voor het fietsen, maar die komen voor de gezelligheid. Is het toch? Die komen voor de gezelligheid. Voor de gezelligheid, ja. Een bakje koffie en voor het taartje. Ja, het is hier gezellig. U komt ook voor de gezelligheid? Zeg je? U komt ook voor de gezelligheid? Ja, zeker wel. U gaat niet fietsen? Anders moet... Nee. Kan niet meer fietsen. De tijd is voorbij. Nou, supporters moeten er ook zijn, hè? Natuurlijk dat. Je hebt nog niet geklapt. Nou ja, maar dat heb ik niet gezien, zeker. Dat had ik het nog niet gezien. Mevrouw, u hebt getraind voor het WK Veldcross, heb ik gezien? Ja. Hoe was het? Goed. Vond u het leuk? Ja. Ik ben moe geloof ik nu, hè? Ja. Dit is een hele inspanning. Fietst u wel meer? Maar nou, gelukkig maar gisteren nog eigenlijk kan moeten fietsen. En gisteren nog Dat gefietst? ging niet, want ik had zoveel last in mijn linkse been en mijn linkse teen. Ja? Maar nu ging het wel een beetje. Nou ging het redelijk goed, moet ik zeggen. Hè? Ja, Redelijk goed, hè? ja super. Hè? Super, je mag misschien in de voorronde bij het WK. Oh. Je zoekt eigenlijk een combinatie tussen fietsen en eigenlijk meer ontspanning. Ja, een combinatie van de twee. Dus voor veel mensen is het ontspanning, maar de beweging is ook wel belangrijk. Dus dan hebben we twee werelden. En ik zie dat het hier een volle bak is, hè? Ja, zeker. Het is goed bezocht, dus we zijn er blij mee zo. En een taartje erbij dat straks eraf gefietst moet worden. Het taartje wel lekker helpt altijd. Dat is altijd goed. Met de cha-cha-cha. Ja, dankjewel. Koers komt thuis.